elke dag hoorde je wel schieten en zo. Maar het bleek dat ze toch niet goed, ze konden er eigenlijk niet door. De Isabellesluis in de buurt van Philippine was een belangrijk punt in 1944. Het was eigenlijk het enige stukje waar je over land van Oost- en West-Vlaanderen kon komen. De Canadezen wilden het gebied graag innemen, maar de strijd duurde 3 weken. De 21 september is Philippine bevrijd. En dan was het eigenlijk een dag rustig daar in Philippine. Dan kwamen ze een beetje bij van de toestand. En de 22e, dan zag ik aan de haven een peloton Canadezen naar het westen vertrekken. En s'avonds was er een hels lawaai van schieten, mitrailleurs, salvo's, legkogels in de lucht, lichtspoormunitie. En dan dacht ik bij mezelf, hoe zou dat afgelopen zijn met die jongens? Hier was het haventje, hier in die vierkante blok, hier zo, van de Isabelle. En daar achter die dijken, dan ben ik later hier teruggekomen, we moesten hier koeien, kadavers begraven. En dan heb ik daar overal gekeken, in die schuttersputje kun je je voorstellen dat die Canadezen daar zaten. En de kogel die zo gauw je hoofd boven de dijk stak, dan had je kans dat je kop eraf vloog. En hier stond, wat ik altijd mooi gevonden heb, waar de dam naar boven komt, daar stond een paal van de AWB, fietspad, stond daarop, rijpad. En die paal die zat van onder tot boven, 2 meter hoog, vol met kogelhaken. Hier loop ik in de richting van het monument dat hier geplaatst is voor de gevallen Canadezen in de slag hier op de Isabellesluis. Hier stoppen geregeld toch mensen om even naar dat monument te kijken hier zo. Ik vond het wel mooi dat dat hier staat.